Azenera, goedenavond. Welkom bij de derde editie van Word Up Poetry Slam. We strijden door, zo roekzichtloos en onbarmhartig nemend en verlangend. Zonder ooit iets terug te geven, de eenzaamheid in ons verdringend op zoek naar glimpen van geluk. Gaat u liever naar een ander land, met uw kids in de koffer en een bom in elke hand. We bouwen een muur om u tegen te houden. Elke steen een stukje groter om steeds hoger te kunnen bouwen. Hou me tegen. Heb je even? Vul even deze vragenlijst in om aan te geven wat er mis is in uw leven. Want grenzen aangeven geeft toch zin aan het leven? Terwijl ik lig onder haar warme deken, schets ik haar chille vibe in mijn mind als ik haar warmte weer eens steek. Ik wil het liefst haar hand pakken, maar ik ben ergens bang dat dan mijn kansen vergaan. Dus ik laat het maar gaan en denk, laat het dan maar. De doorzichtige stilte watert de narcis in de vaas. Rijn kleidenleer, kromt, krult, sprijkerschrift onder de gehemelte. Lucilis flora in acht genomen. Als sterrenstelsels geworven in het uitgestrekte zwarte kleed. Vroeger wel, want vroeger werd er nog een hoop gelachen. Inmiddels heb ik die hoop vertrapt. Nu zijn er slechts een hoop verlangens die duiden op een gebroken hart. Wees opgepast voor de lege beloftes van een jonge man die leeft in zijn dronkenschap. Dronken van het leven en onderhand zat van het mee te moeten spelen in een poppenkast. Stop maar, gast. Dat wordt niet wat. De grootste plannen, de mooiste ideeën, je gelukzaligste momenten zijn mijn dromen gebleven. Nu jaren later zelf verstoft en traag, met hersens die nog weinig vreugde kennen, hoogstens een beetje vaag, de herinnering aan de jeugdige illusie, waar dromen nog konden bestaan. Waar nog met een vastgeraden blik werd gezegd dat ze verwezenlijk zouden worden. Nog voldaan. Zich afvragend waar hij dit aan dankt. Ligt hij in bed? Of zit op de bank? Denk bij zichzelf, zie mezelf. Ongeschoren en verloren. Nutteloos en futloos. Rusteloos en lusteloos, ik kom nergens toe. Het wordt tijd dat ik het anders doe. Liefde, seks, drugs, drank, natuur, festivals en lekker schijten. We vallen in dezelfde categorie voor mij wat betreft het kunnen ervaren van het paradijs. Hey, eerlijk is eerlijk, poepen is vaak fijn. Goed, ik kan er maar één winnen. En je kan merken dat Chelsea toch wat meer ervaring heeft, denk ik. En dat geeft zeker ook de doorslag. Dus Chelsea is vanavond de winnaar. Ja? Oké. Maar Emily, ga gewoon door, want het ziet er heel goed uit.